Pier en Marieke's zoon. Een jongen en een famke, heel gewoon. Wat je thuis op boeten door. Binnen krijgt leek als een oor. Maar toch had ze me klaar. Ja, is heel speciaal. Fratsen, elke rooi, kom maar mooi. Fratsen, elke rooi, kom maar mooi. De Fjordtour. Pier en Marieke zijn op vakantie op het Ameloon. Als ze op een middag van het stroom komen, fietsen ze bij de Fjordtour langs. De reedwitte Fjordtour stiet tussen de Dinnebjemmen op een heeg duin. Hé, stop! Stop! Zullen we even naar de Fjordtour, ta? Ja, zo strek op, kennen? Ja, zie maar. Hij is iepen. Er komen krekmeesken uit. Hé, Heid. Mij wij direct op. Hebben we daar nog tijd van, mem? Jawel, dat kennen we wel. Maar ik in net mooi, hè. Dat is niet het verlies. En ik sjouwer ik net heel naar de boppen. Wij wachten hier wel. Doe maar. Of daar. Schudden verderop is een terrasje. Dan kunnen Pier en Marieke wel even te jaren op het toer zijn. Goed? Ja, machtig! Zo, het zal wel een paar centen kosten. En voorzichtig, hè. Geen fratsen uithelje. Oké. Wilst Heid en Mem en Lies naar het terrasje gaan, rennen Pier en Marieke tussen de Dinnebjemmen terug naar de Fjordtour. De groen laat je beschidden met dinnenappels. Pier krijgt er een peer op en stekt ze in de boezen. Dan stappen ze terug een zwieren ijzeren door naar binnen. Ze keepje een kaartje en beginnen aan de lange klim naar boppen. Wat klinkt dit hier al, hè? Ja, krijgt een lange buis. Ha! Ho! Ga dan maar voorop. Het is maar een smelle trap. Maar wel een lange. Ho! Hoeveel triemen zou het wezen om boven daar? Zullen we tellen? Oké, eerst weer waarom. We beginnen onder. Klaar? Ja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 133, 234, 234, 236. 236? We binden. Wist het zeker? Ja, hé. Ik tel net weer. Oh. Maar Sjen. Zo 4 keer Sjen. Oh, zo daar. Uw camping. En daar. Hé, een boot op het water. Maar Sjen, komen. Je kiest rug naar onderen, Sjen. Wow. Het lijkt het zo volle heegras van onderen. Mooi lijkt het tot. Wat is nou? Een skulp. Ik ga nog een skulp in de boezem van het strand. Even zien hoe lang is het door het waar het eronder is. Wow. Jere, ik had dennenappels. Die binnen zwidder, dus die vallen hudder. Zie maar. Net weer. Lieke hut. Zou het kon mijn skulpek? Oh nee, lang net. Hast nog meer skulpen? Dan laten we ze tegelijk vallen. Dan kist het Sjen, Pipo. Tegelijk loslitten, hè? Klaar? 3, 2, 1, los! Oh nee. Timon. Hey, pas op! Au, scheisse! Oh, je kreeg ze liek op halen. Ja, op een kele kop. Had er u zoen? Dat weet ik net. Maar hij snapt vanzelf wel dat de skulp natuurlijk de beem komt. Is er naar binnen tagien? Ja, hij komt vanzelf naar boppen en wij zijn de enige die je binnen. Oh, Pier, wat zullen leuk wezen? En we kennen hier net een kant uit. Jawel. Naar onderen. We gaan naar onderen. Maar dan komt weer Tjen op het trap. Nee. Wacht je maar. Ik weet wel wat. Wat was het dan? Zo. Hier is de toer. Je mag eruit komen. Maar dan kist je heel naar rennen. Om een hele toer heen. Wij gaan aan de orenkant staan. Dan shot er dus net dadelijk. En als hij dan rechtsom gaat, gaan wij dat ook. Dan komen we hier weer uit bij deze door en dan gaan we hut naar onderen. Misschien shot er dus net eens. Pier zijn slimme idee werkt het perfect. Wat zien die kinderen? Voordat de lelke man haar een shot, binnen Pier en Marieke al onderwijs naar onderen. Zij jaren de man nog al roppen, maar ze hut als ze kunnen, stroezen de been bij de trapdel naar onderen en draven de Fjordtour uit. Hoi. Hoi. Nou, heer, ben je hem daar al nou alweer? Dat gaat vlug. Of ieder net zo vol honden, Bob. Jawel, ja. Het wie wel spannend. We gaan een proefje doen.
Een test. Een test? Ja, om te zien wat het eerst onder wie. Een skulp of een dennenappel. En dat kon net helemaal goed. Nee. En daardoor moest me nog een proef dwaan. Hoezo? Wat het eerste onder wie. Een ben Hé? Waar ga je me toe? of een man. Nee, ik begreep het net.